slag. Ja, nou ja, dit werden Snoit de Moorn. We hebben wekker. Snoit de Moorn, oké. Voor mij is het Snoit de Moorn. De meeste is nog midden, bijna jong. Weer ergens tussen Bolhouwhuis en Achterburgem. Blauwhoes. Blauwhoes, Oudenkruis, NNB. Komt ervan. Nou ja, mooi lulpraat. Het sticker op die auto, NNB op het dak van de caravan. Er komt NNB in beeld. Nou ja. NNB onder het staf. Stop. Nou. Zullen we opsnijden? Misschien was het net echt die mooie foto's die Wilco zou maken. Ja, is. Er zit nog een hol erop. Maar ja, dat is het dus, die auto. Die auto is wel duidelijk. NNB. Heel groot. Ja, dat luidt er dan. Penhoorn. Verbouwing? Nou, wat hij zag verbouwd, dat zoekt hem net. Nou, hij wil een verbouwing thuis. Ja. Ja, maar nou. Ja. Dat is dus het trots. Die hebben wij nog sponsoren. Ja.
dit betellen. Alle sponsors bedankt alvast namens nummer 40. Nou, gefeliciteerd! De eerste caravan cross in Mulhouse. Gefeliciteerd. Namens het hele team. Gewoon een vol spelen trouwens. Dames en heren, een barend applaus voor deze showmakers van de dag. Nou, dit is weer de planning wat zeker van Joert. Ja. Nou. Maar meneer Haarsma, hoe viel dat nou? Hey? Nou, deze overwinning, Joert. Prachtig. Is er wel van roelen? Nee, nee, oh. Zou het jagen? Ik zou het team even bedanken. Caravan team, Jan Bruning en Tonnes. De shirt, dat is allemaal high-tech hier, no? Zonder die high-tech kan hier we net binnen kunnen, no? Ja. Speciale bandjes en zo. Speciale constructie, overal is nagedaan.